We gaan iets downloaden in Etsy en dat vervolgens uploaden in de Cricut Design Space. Op Etsy kun je verschillende SVG's kopen en hoe je dat doet en wat je ermee kunt doen, laat ik je zien in deze video. Veel kijkplezier! Hallo, welkom en wat fijn dat je kijkt naar weer een nieuwe video van mij. Ik ben Bianca van Be Creatief en vergeet niet te liken en te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan voor nog meer leuke video's. Vandaag ga ik proberen iets van Etsy te downloaden en dat te snijden met de Cricut. Als je iets van Etsy wilt downloaden moet je erop letten dat je er SVG achter zet. Ik wil iets van de Minions, want daar is mijn zoontje gek op. Minion SVG. Nou heb ik hier en daar al wat gekeken en gedaan en let erop dat er goede recensies bij staan. Als je maar weinig recensies hebt, dan heb je kans dat je helemaal niks ontvangt. Ook moet je erop letten dat het niet alleen maar PNG-bestanden zijn, want als het alleen maar PNG-bestanden zijn, dan kan je het niet bewerken met de Cricut. Dan is het echt alleen maar een plaatje namelijk. Je moet er dus op letten dat het een SVG-bestand is wat je downloadt. Let er ook op dat de bestanden auteursrechtelijk beschermd zijn en dat je ze dus niet mag doorverkopen. Je klikt er eentje aan en als eerste ga je even naar de shop recensies kijken om te kijken of het handig is, of het werkt. Hier staat ook digital vector file, cut file voor Cricut, APS, PNG, DFX, bundel SVG. Er staat niet bij dat het een SVG-bestand is. Soms zie je hieronder ook foto's. Het is gewoon even zoeken en kijken welke bundel je gaat kopen. Dus dat ga ik even doen. Ik heb er één gevonden. Er staat geslaagde SVG-bundel. En ook als je op zij klikt, dan zie je een plaatje met dat er allemaal basislagen zijn van dit poppetje. Er zijn ontzettend veel recensies. Voor de shop, voor dit item wat minder, maar wel voor de shop heel erg veel. Er zijn ook foto's van mensen die iets hebben gemaakt. Deze gaan we halen. Je kunt nu gewoon op koop het klikken of je kunt hem aan je winkelwagen toevoegen. Ik kies gewoon voor koop het. Vervolgens vul ik mijn gegevens in en kan ik betalen via iDeal. En dan kom ik bij je terug. Nadat je de betaling hebt afgerond, kom je in dit scherm. En dan kun je hier klikken op downloads bekijken. Komt er een schermpje in beeld. En kun je nog een keer klikken op downloads bekijken. En dan zie je hier het bestandje staan en die kun je downloaden. Het is dan nog een zip bestandje. Die gaan we straks uitpakken. Je krijgt ook een mail van Etsy dat het is gelukt. En dan moet je even wachten tot die gedownload is. Zodra die gedownload is kun je erop klikken. Je kunt ook naar de bestandmap gaan. Als je erop klikt dan opent die automatisch. Want hij staat namelijk onder het kopje downloads. Dan zie je hier staan EPS, JPG en wij hebben natuurlijk SVG nodig. Dan gaan we naar SVG en dan wil ik graag dat hij alles uitpakt. En hier kun je tikken of door bladeren kiezen waar hij het gaat plaatsen als alles is uitgepakt. En dan gaan we ze uitpakken in SVG. En dan staan ze als het goed is hierin. Je ziet ook allemaal outlines staan. We gaan het gewoon proberen. Ga naar Cricut. Daar gaan we een nieuw project starten. En dan gaan we uploaden. Afbeelding uploaden. Bladeren. Beeld. Kijken als ik hem op grote pictogrammen zie. Ah, kijk. Dan kan ik even zien welke het is.
Ja, ik wil heel graag 0,4 hebben. Dus dan ga ik even kijken of ik deze moet hebben of misschien moet ik deze wel hebben. Maar we gaan eerst voor deze. Openen. Bij die ander stond 0,4 outline. Kijk, daar is die. Ik noem hem even Minion Leaf. En dan gaan we kijken, toevoegen aan canvas. Kijk, en dan heb ik hier allemaal losse basissnedes. En dan kan ik het best wel groot uitdraaien, zie ik. Hij is niet zo breed. Ga ik even de maat van mijn product pakken, waar ik het op wil plakken. Dus dan pak ik er even een vorm bij. In dit geval ga ik het op een rechthoek plaatsen. En de rechthoek wil ik graag dat die 11 centimeter bij 15 centimeter wordt. Want dat is de grootte. Dat is de maat van de trommel waar ik het op ga maken. Dus 11 bij 15. Als ik dan nu deze erachter zet, dan zie je dat de Minion al te groot is. Vandaar dat het altijd handig is om even een maatje te pakken. Je klikt op de andere muisknop en dan kan je hem bijvoorbeeld naar achteren sturen. Als je klikt op naar achteren sturen, dan plaatst hij hem helemaal achter de afbeelding. Als je klikt op naar achteren verplaatsen, dan gaat hij laag voor laag naar achter. Nu kan ik de afbeelding mooi de maat maken die ik hem wil hebben. En ik wil er ook heel graag nog een tekst bij. Het worden een heleboel lagen. En we gaan snijden en maken. Klik dus op maak het. Ik heb voor elk materiaal en ik gebruik een grote mat. Dan ga ik hier even controleren of ik echt wel alles op een mat kan afdrukken. On mat. Yes. Soms zit er nog wel eens eentje tussen waar dan niet op mat staat. Kijk, zoals deze. Zie? Without mat. Maar dat is die basissnede. Die moet ik nog even verbergen. Dat ben ik vergeten. Deze kan ook op de mat. En deze kan ook op de mat. Dus dit is helemaal goed. Druk heel even op annuleren, zodat ik die basissnede, die achterkant, die wil ik natuurlijk helemaal niet uitgebreid hebben. Die moet je dan even verbergen. Hier op het oogje kun je daarvoor klikken. Dan ga je dus naar maken. Voor elke mat. Ik heb een grote mat. Je hebt gecontroleerd of alles op de mat kan. Dan klik je op verder gaan. Als eerste heb ik dus een witte snede. Ik ga alles in deze hele afbeelding afdrukken op Smart Permanent Vinylstand. Standaard. En dan ga ik alles erin doen. En dan gaat de machine het voor me snijden. Hoe makkelijk is dat? Als ik tijdens het snijden bijvoorbeeld nog heel even wil zien hoe groot het is, dan kan ik hierop klikken. Ik kan hem ook zelfs nog bewerken. Ik klik erop. En dan kan ik precies zien hoeveel sneden, hoe breed mijn vinylstukje moet zijn. Sowieso ga ik natuurlijk mijn restjesbak gebruiken. En heb ik ook wat andere kleurtjes. Net als in de vorige video kan ik weer een restje wit gebruiken. Als ik met mijn mesje op mijn mat snijd, dan zet ik niet heel veel druk. Ik zet hele lichte druk, zodat ik mijn mat niet al te veel beschadig.
En dan check ik gewoon of het is gelukt. En als het eventueel niet gelukt is, dan doe ik nog ietsjes harder eroverheen. De derde snede had ik eigenlijk op donkergrijs moeten doen. En deze was de laatste die jullie zagen, net op zwart. Ik wil dus deze grijze nog een keer doen, maar dan op donkergrijs. Ik klik hem dan gewoon aan, ondanks dat er een veetje bij staat, en druk gewoon nogmaals op zwart vinyl permanent. En dan kan ik hem nog een keer uitdraaien. Afdrukken, uitsnijden, hoe je het ook maar wilt noemen. Daarvoor gebruik ik transfer tape van Cricut zelf dit keer, dus geen Boucolon. Maar ik dacht, dan zien jullie het verschil tussen die van Cricut en Boucolon. Nou, dan kan ik eigenlijk dit stukje gebruiken. Welk trucje ik vervolgens altijd gebruik om te zorgen dat het recht blijft zitten, is dat ik dit loshaal. Zo, even goed aanduwen nog. En vervolgens eigenlijk dit terugtrek. Je ziet ook dat dit vinyl niet zo lekker blijft vastzitten als degene die ik normaal gebruik. Kijk, ook naar herhaaldelijk aandrukken gaat hij toch nog los hier zo. Dat is met Cricut een stuk minder. Die plak die hecht veel beter op de ondergrond. Dat zie je in de flessen van de Flower of Life die ik heb gemaakt. Daar gebruik ik Cricut vinyl. Dat is een van mijn eerste filmpjes. Toen ik nog niet zo'n opstelling had als deze. Zo. Deze zit erop. Deze hoef je niet gelijk weg te gooien. En die kan je namelijk hergebruiken. Dus dat gaan we ook doen. En zo hebben we een mooie broodtrommel gemaakt. Gepersonaliseerd. De broodtrommel komt bij de Kik vandaan. Die winkel had je voornamelijk in Duitsland, maar tegenwoordig ook in Nederland. En is mijn zoontje denk ik morgen heel erg blij op school, want die is helemaal gek van de Minions. En heb je gezien hoe je via Etsy dus afbeeldingen kunt kopen om die vervolgens ergens op te gebruiken. Waarschijnlijk kan ik deze afbeelding ook gebruiken op kleding. Ik heb het nu in elk geval met permanent vinyl gedaan. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt top zijn. En wie weet, tot het volgende filmpje. Heb je nog een idee? Of denk je van, nou, probeer dat eens uit. Hoe werkt dat? Laat gerust een reactie achter. En wie weet, maak ik er een filmpje van. Fijne dag!